Goedenavond, dit is Zeeland Nu. We praten hier de komende minuten bij over het laatste Zeeuwse nieuws op deze eerste dag van februari. Vandaag was de nationale herdenking van de watersnoodramp bij het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Nederland werd 's nachts op zondag 1 februari 1953 getroffen. Ondanks waarschuwingen van het KNMI onderschatte men het gevaar. Om 2 uur 's nachts stroomde het water over dijken en vloedplanken. Dijkbreuken volgden. Bij de ramp kwamen 1836 mensen om het leven, waarvan 865 in heel Zeeland. In zijn toespraak onderstreepte burgemeester Jack van der Hoek het belang van herdenken. Dat heeft volgens hem meerdere functies. Het doet ons bovenal stilstaan bij het grote verdriet van toen. Verdriet over onze geliefden en naasten, de verwoestingen. En dat besef, die ervaringen, houden ons daarnaast ook scherp. Scherp op onze toekomst, een waterveilige toekomst. Waarin we weerbaar moeten zijn en blijven tegenover het water. Het luide verdriet van toen mag dan verstomd zijn. Het wordt nog altijd in het hart gedragen. Het wereldkampioenschap veldrijden in Hulst heeft vandaag bij de mannen de verwachte winnaar opgeleverd. Onder grote belangstelling won Mathieu van der Poel zijn 8e wereldtitel. In Hulst, een plek waar hij vandaag geschiedenis schreef. Ja, zeker. Het was altijd al een cross die ik heel graag deed. Het is een unieke locatie natuurlijk. En nou zal het altijd een unieke plek blijven. Ja. Ja, en dan gaan we nu langs de eerste missie. En dan hier die tweede. Dan moet je zo'n mijnkarretje naar het andere speelveld. Deze Lego-robot is op een missie. Onder leiding van 4 technische meiden van middelbare school Nealenia in Middelburg. Eind vorig jaar werden zij tweede bij de regiofinale. En nu staan ze in de landelijke finale van de First Lego League. Ik vind het echt heel leuk. Ik had het zelf eigenlijk niet verwacht op dat moment. Omdat het bij de regiofinale niet zo super goed ging. Maar ja, we waren heel erg blij toen het lukte. En ja, super tof dat we door zijn. In de finale moet de robot op een parcours taken uitvoeren. En de scholieren laten een presentatie zien over innovatie. En daar hebben ze alle vertrouwen in. Ik denk dat wij kunnen heel goed samenwerken, zeg maar. Suus is bijvoorbeeld heel goed in programmeren en dan zetten wij het weer neer. En Sarah is dan weer beter in het innovatieproject. Dus ja, we werken heel goed samen. Gewoon cool dat je je eigen robotje hebt en dat programmeer je dan zelf. En dat hij dan doet wat jij wil, dat vind ik gewoon heel, heel leuk. En dan met allerlei verschillende opdrachtjes, dat er dan dit aangaat en dit naar beneden en dit naar boven. Dat vind ik gewoon heel leuk. Dan hebben we hier die weegschaal, moet je naar beneden doen en dan rijdt hij terug. Alleen in die 2 vakken mag je de robot aanraken. De finale is in maart in Groningen. Het was vandaag een hele andere dag dan gisteren. Op deze zondag overheerste de bewolking, zoals we hier kunnen zien in Middelburg. En ook in Veeren was het een grijze zondag en viel er af en toe wat lichte miseregen. De temperaturen kwamen te liggen tussen 7 graden bij Vlissingen tot bijna 9 graden in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen. En we zagen dan daar nog net wel een enkel zonnetje die door de bewolking kon piepen, zoals hier te zien is bij Kruiningen aan de Westerschelde. Maar uit die bewolking viel dus af en toe al wat neerslag. En de meeste regen krijgen we vanavond en vannacht tijdens de passage van een frontaal systeem behorend bij een depressie die vannacht over de kust van Zeeland richting het midden van het land trekt. Morgenochtend aan de achterzijde van dit front wordt het alweer droog. Misschien nog een enkele laatste bui in de ochtend. Maar morgen overdag schijnt geregeld de zon. En hebben we een temperatuur die komt te liggen rond 8 graden bij een matige zuidoostenwind.
De komende dagen hebben we te maken met licht wisselvallig weer. Af en toe valt er ook dus wat regen. Vooral op dinsdag is dat het geval. De woensdag wordt een betere dag. Dan krijgen we vrij zonnig weer en kan het maximaal 9 graden worden. En tot zover. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Bijvoorbeeld op YouTube, waar je een terugblikken kan kijken van het WK veldrijden in Hulst dit weekend. Voor nu in ieder geval nog een mooie avond. Graag tot morgen.